We zitten aan tafel hier met Micha Ingenkamp. Je bent van TV Vlaardingen. Nee, Omroep Vlaardingen, hè? Klopt dat? Klopt. Ja. We zijn een samenwerking aangegaan. Pop-up TV met Omroep Vlaardingen. Kende jij Pop-up TV al? Ja, van eerdere momenten. Een jaar geleden ongeveer. Ja? Ik meen te herinneren tijdens een opname vanuit de binnenstad van Vlaardingen. Ja. En daarna op de voet gevolgd. Ja. Ja. Wat vond je ervan toen je het zag? Nou, ik moest wel even denken van, joh, wat doen die nou in Vlaardingen? Ja. Maar later begreep ik dat het zeg maar een lokaal initiatief was. Ja. En ik moest zeggen dat het, het beoogt heel erg professioneel. En dat triggerde mij wel om ja, te blijven kijken. Ja, dat horen we graag, Michel. Ja. Vertel heel kort even wat over Omroep Vlaardingen, die ook op de Hoogstraat zit, net zoals wij hier ook op de Hoogstraat. Hoe gaat het daar? Radio doe je ook, hè? Ja, tv, radio, klopt. Ja? In 85 begonnen, we bestaan nu 30 jaar. We hebben dat onlangs in april gevierd met elkaar. Eerst met radio en de laatste jaren ook met tv. Ja. En dat gaat de goede kant op. Ja. Omroep Vlaardingen bestaat al heel lang, hè? Wie was daarvoor aan het bewind? Wie zat daar voordat jij daar zat? Ja, daar moet ik heel erg terug nadenken. Ik ben heel erg slecht in namen, Wiebe. Ja. Maar het was in ieder geval een andere club, hè? Ja. Wel een hele verschillende club. Waarvan een aantal er nog steeds bij zit. Het is wel leuk om die nog na oude jaren nog terug te zien. Het zijn toch wel de oprichters van de lokale omroep in Vlaardingen. Ja. Nou, Pop-up TV is een samenwerking met jullie aangegaan. Of is het andersom gegaan? Wie heeft wie gevraagd? Nee, leg het maar uit, hoor. Ja, nee. Ik denk dat het gelijk opgegaan is. Ja. Nogmaals, ik kom Pop-up TV. En daardoor je wordt geïnteresseerd en getriggerd. En voor mij heb ik Matthijs gesproken. En zo is dat balletje gaan rollen. Ja. Ik heb Matthijs gezegd van, joh, laten we gaan samenwerken. En binnen een week was het rond. Ja. En op de dag van vandaag gaat het nog steeds prima. En daar ben ik heel erg blij mee. Ja. Nou, we hebben Rob van der Graag aan tafel. Dat is de initiatiefnemer samen met Matthijs van Pop-up TV. Rob, wij zijn samen op de Hoogstraat bij Micha geweest. Hè? Ja. Hoe vond jij het om bij Omroep Vlaardingen te kijken? Leuk. Ik was sowieso nog niet in de nieuwe studio geweest. Dus dat was altijd wel leuk om te zien. En mede ook vanwege wat Micha ook zegt. Het enthousiasme wat er eigenlijk gelijk ontstond. Om samen natuurlijk leuke dingen te gaan doen. En waar wij wat kunnen leveren, dan zijn we graag aanwezig. En andersom worden natuurlijk de Vlaardingse items heel leuk nu doorgezet op de kabel in Vlaardingen. Ja. En ik denk dat je daar beide gewoon zeker vooruitkijkend naartoe moet. En dat elkaar enorm versterkt. Omdat je hebt een klein vijvertje. Ja. Ja. En als je daarmee gewoon met mooie programma's maken elkaar kan versterken, ja, waarom niet? Het is ook een hele mooie tijd om samen te werken. Ja. De politiek wil het ook heel graag. Ja. Dus je kan het uitstellen, maar je kan ook zeggen, we stappen nu in met z'n allen en we kijken hoe het gaat. En dat laatste, dat bevalt ons prima. Ja, nou, je merkt gewoon sowieso de slogan Waterweg Noord. Je ziet toch steeds meer dat niet alleen bedrijven, maar ook juist de gemeentes en ook onderdelen van gemeenteinstellingen. We zijn van de week bij een open koffie in Vlaardingen geweest bij TBV, dat technische, wat hier zeg maar de BGS is. Ja, wat hier de BGS is. Ja, nou dan zie je dus ook al gewoon dat mensen onderling elkaar, tenminste dat er uitwisselingen zijn en dat ze elkaar daarmee versterken en daardoor gewoon grotere projecten binnen kunnen halen. En wij proberen dat op die manier natuurlijk met Vlaardingen en ook met Maassluis, omdat wij denken dat Waterweg Noord is toch waar ook de gemeentes, ze durven het nog niet helemaal te zeggen, maar ik denk binnen 5 jaar dat we heel eind zijn. Ja, dat het toch één monopool wordt. En ik vind ook dat de open koffie van Vlaardingen gewoon, nou, wij hebben hier de ruimte, we hebben niet de koffie, maar de ruimte hebben we wel om dat ook een keer hier te doen. Want ik denk dat is een heel goed idee. De Vlaardingse middenstanders. Ja. Ja. En die krijg je dan hier ook over de vloer. Ja, nou, en wat ik natuurlijk ook even wil zeggen is natuurlijk dat we, en dat is denk ik een hele leuke opmaat weer,
Het weekend van het Loggenfestival binnenkort. Ja. Waar we dan een hele mooie bijdrage kunnen leveren aan Omroep Vlaardingen door het via de stream, via internet dan gewoon overal te kunnen laten zien. Ja. En ook elkaars, het klinkt lullig, maar elkaars personeel in te zetten. En daarmee ook de camera's en de facilitaire dingen goed kunnen bemannen. Waardoor je gewoon nog meer en veel gezelliger, mooiere kwaliteit levert. Michel, wat ik leuk vind van Omroep Vlaardingen, daar ben ik nou eenmaal zelf gek op. Jullie zitten ook op de kabel in Schiedam. Dat betekent op grote Vlaardingen. En zoals hier, Vlaardingen. En grote televisies in de huiskamer. Je hebt de dingen vooruit lopen, Wiebe. Ik blijf dat televisie vinden. En dat Loggenfestival wat gestreamd wordt, gaat het ook op die televisies komen? Ja, zeker. Ja? Dus radio, tv, internet en via de kabel. Is dat een technisch hoogstandje? Mm. Jij bent een technische jongen. Nou, jij fixt dat wel, hè? Ja, toch? Ja, dat wordt van me verlangd. Ja, maar, dat bedoel ik. Nee, maar goed. Het valt mee. Hè? Ja. We bouwen op één plek in Vlaardingen de regie op. Op zich, het is een hele mooie grote operatie. Ja, je bent een man van de verbindingen. Ja, hè? Precies. Ja. Die zijn gelegd. Die zijn gelukt ook. Die werken ook nog steeds. Maar het Loggenfestival wordt groot aangepakt in de zin van apart mensen voor het geluid. Die dat apart in een bus regisseren. Hebben jullie een bus? Ja, nou die lenen we. Oké. Okay. Dus een oude NAB-wagen. Ja. We hebben lopen mensen met camerazenders in de stad. Op allerlei manieren worden er verbindingen gelegd. Ja. Optredens vanaf het podium. We gaan een studiootje bouwen midden in het centrum. Dus ik heb wel het idee dat we dat samen met Pop-Up wel tot een goed einde kunnen brengen. Kan jij voor de Schiedamse kijkers uitleggen wat het Loggenfestival is? Wij hebben hier de Brandersfeesten. Nou, iedere Schiedammer weet dat. Lijkt het op elkaar? Leg het eens uit wat het is. Oorspronkelijk heette dat vroeger de Haringen Bierfeesten. Oh ja. September was het altijd. September, voor mij week of eerder of later dan voor Schiedam. Ja. Ben ik herinneren, dus je kon gelijk door met je biertje naar Vlaardingen toe. Dat heeft toen jaren stand gehouden. En later is dat gedoopt in waarom is dat van naam veranderd? Nou, volgens mij had het te maken met haring en bier. Oh ja. En dat werkte niet samen. Imago verlagend. Denk het. En het Loggenfestival, er spreekt dan meer mensen aan, denk ik. Je hebt ook de link weer gelegd met de haring, want het is wel de tijd dat de haring ook weer binnenkomt. Tijdens het Loggenfestival. Haring en Jeneverfestival. Dat zou ook nog kunnen. Ja, dat zou dat is ook weer een vorm van samenwerken, lijkt mij. Wat mij betreft. Er is nog een feest altijd in het park, hè? In Vlaardingen. Hoe heet dat? De Zomertras. Ja. Ja, gaan jullie of we daar ook iets mee doen? Wat mij betreft wel. We hebben wel gezegd, laten we eerst even kijken hoe we dat met het Loggenfestival. Ja. Niet dat we geen vertrouwen hebben. Maar laten we even snuffelen en ruiken aan elkaar. Ja. En Omroep Vlaardingen zet sowieso 3 weken lang alle programma's uit in de stad. Of op het Zomertras. Ja. We moeten denken aan zaterdagochtend tot zondagavond. En dan door de week is gewoon vanaf de Hoogstraat. Okay. Ja. Nou ja, het Zomertras, er zit natuurlijk ook weer de Kroephoeffabriek achter qua programmering. Ja. En dat doen wij natuurlijk ook weer met Vlaardingen hier. Zijn we al een tijd mee bezig. Ja, we hebben nu 5 keer live hier op donderdagavond, doen we dat altijd van 7:30 tot 8:00. Dat de Kroephoeffabriek een eigen programmering heeft voor het komend weekend. Maar dan iemand van hun uit de presentatie doet. Artiesten die dan optreden of een eventueel gebeurtenis. Die komen dan ook hier vertellen wat er dan in Vlaardingen weer te zien is. En ik denk dat dat ook een hele mooie vorm van samenwerken is. Ja. Omdat dat programma wordt dan ook weer via de kabel op dat moment live uitgezonden via Omroep Vlaardingen. Ja. Dus dan krijg je dus gewoon eigenlijk met 3 partijen pak je gewoon een hele regio. Ja. En ja, voor minder moet je het niet meer willen doen. Ja. Wie is er op het idee gekomen om, ik heb het even over Pop-Up TV, om Vlaardingen aan mijn sluis erbij te doen? Is dat hetzelfde moment, heeft dat met de samenwerking met Vlaardingen te maken? Of is dat toevallig bij elkaar gekomen? Nou, op een gegeven moment groeien dingen. En het is altijd zo dat Matthijs heeft de kracht dan om 2:00 s'nachts nog een mailtje te sturen. Van, joh, ik heb weer een leuk idee. En dan verwacht hij ook een antwoord meestal. En dan is het van, joh, kunnen we niet dit, kunnen we dat? Nou, dan al pratende is van, ja, dan gaan we dat maar gewoon doen. Ja. En op een gegeven moment moet je dingen gewoon doen. Dus je kan natuurlijk
ellenlang blijven praten hoe het eventueel zou kunnen. Maar je moet gewoon zeggen, joh, ik stap naar iemand toe. Ik heb een voorstel. Wil je meedoen? Speel lekker mee in de zandbak. Ja, zo niet moet je ook niet gaan zeuren als je schepje bezet is. Ja. Nee, wat ik nou leuk vind aan Pop-Up TV. Ja, dat willen we graag horen. Ik had daar een heel mooi zinnetje voor. We zitten op één lijn. Hè? Dus de gedachtegoed die Pop-Up TV heeft, heeft Omroep Vlaardingen ook. Hè? We zijn heel erg aan het veranderen, vernieuwen. Vooral in de positieve. Verjongen ook, hè? Verjongen, dat ook een rol. Het gesprek klikt ook gelijk. En dat is gewoon een goede. We hebben het goed doorgezet en we hebben het doorgepakt. En we hebben gezegd: we gaan het gewoon uitbreiden. En dan komen de eerste filmpjes aan. En dan merk je gewoon dat het bij de mensen heel erg goed ontvangen wordt. En dat geeft je nog meer stimulans en met elkaar samen te werken. Ja, en je voelt gewoon dat de weg gewoon goed ingeslagen is. Er zitten geen haperingen. Nee. Het is gewoon duidelijk van tevoren uitgelegd. Nou, wat kunnen we individueel en waarin kunnen we samen groter worden? Ja. En ik denk dat we dat binnen één week wel opgepakt hadden. Ja. Ik wou ook even de stagiaires van Dubbelklik Producties even in het zonnetje zetten. Want dat zijn de jongens en meiden die op hun OV-chipkaart met camera zomaar even naar Maassluis gaan. Ja, nou ja, komen met een reportage terug. Dat is ook zo. En dat is iets waar denk ik Omroep Vlaardingen ook mee werkt. Maar zeker met de manier zoals wij het moeten doen. Hè. Wij moeten het allemaal zelf bedenken, zelf bekosteren, zelf onze broek ophouden. Er zitten geen subsidies en dergelijke achter. Ja. En wij moeten het echt hebben van onze partners. En wij vertrouwen 100% onze partners. En wederzijds moet het dan ook zo zijn. Ja. En daarmee maak je deze programma's. Anders gaat het gewoon niet. Ja. En je ziet het ook met de stagiaires inderdaad. Die dan gewoon toch iedere morgen hier om 8:30 zijn. Goed, hè? Ja, dat is geweldig. Ja. Maar het leuke hier is, ze mogen en ze kunnen ook gelijk alles. Ja. Het is niet zo dat je hier alleen maar de camera mag opbouwen. Gaan we lekker de boer op? Gaat het fout? Ja, het mooie is, ze kunnen het ook alles. Ja, enthousiasme beloont zich in kwaliteit. Ja. Misha, wat heb jij voor mensen lopen? Ik heb wel wat mensen achter de radio gezien, maar wat heb jij? Heb jij cameramensen of interviewmensen? Of doe jij zelf enzovoort? Ik ben met name achter de schermen heel actief. Ja. Wie heb je als mensen om je heen die tv maken? Oh, ja, heel veel. Ja? Vroeger was radio en tv apart. We hebben gezegd, dat willen we niet meer. We willen gewoon één lijn trekken. Dus we hebben de laatste maanden ons heel erg bezig gehouden met de mensen die op de werkvloer, op de radiowerkvloer rondliepen. Ja. Die opgeleid als cameraman, heel simpel. En dan merk je ook dat mensen het leuk vinden. En ook die in de afloop zeiden van, dat had ik nou nooit gedacht dat ik dat in me had. Die gaan dan vanzelf alweer de boer op en die komen dan met leuke filmpjes thuis. Nou, heb je ook stagiaires lopen van het Grafisch Lyceum of ja, zo? Ja, klopt. Die hebben ook rondlopen. Veel jongeren met name. Ja. Die ook eerst beginnen bij de radio en later doorstromen naar de tv of andersom. Nou, dat zien wij ook. We hebben natuurlijk vorig jaar hadden we ook al die stagiaires lopen. En dan je blijft ze volgen via Facebook. Dat is ook hartstikke leuk. Ja. En je krijgt spontaan reacties van ze. En je ziet, ze gaan er allemaal in verder. Ja. En je ziet dat de een heeft al een eigen productiebedrijfje. Ja. Die maakt heel veel. Die zit bij de Studio 21. Dus dat is leuk. Dan denk je, ben je toch een beetje trots dat je zegt van zeker. Het is hier wel begonnen. En, nou ja, en dat is weer met grote evenementen. We hebben het Maasboulevard. Waar feesten altijd. Nou, dan deden we met 5, 6, soms 7, 8 camera's. Ja. En dat ging ook 3 dagen gewoon live. Ja. Nou, dan bel je die mensen op en die zijn allemaal enthousiast om weer mee te mogen doen. Nou, dan denk ik, dan heb je het toch goed voor elkaar. Ja, dat is voor mij een streven waar we naar streven met z'n allen. Dus volgend jaar staan we niet met 6 camera's, maar met 10 camera's. Ja, nee, absoluut. Wat ook heel erg leuk is, dat de mensen die bij ons, vooral met name de jongeren, die heel erg enthousiast zijn. Daarvan zijn er een aantal doorgestroomd in Hilversum. We hebben jongetjes lopen die programma's maken bij 538. We hebben Kevin Brouw, een hele bekende, die in Schiedam destijds begonnen is. Hij heeft een eigen productiemaatschappij. Dus dan zegt het dan nu even niks over Schiedam of over Vlaardingen. Maar het geeft wel aan dat we het met zijn ooit eens een keer is begonnen. Dus het is leuk om dat mee te maken. Jullie snuffelen aan elkaar, hè? De een ruikt haring, de andere ruikt jenever. Ja? Gaat dat samen? Ja, ja absoluut. Wat lijkt mij wel, toch? Het wordt haring en jeneverfeest, hè? Ja, ik lust geen jenever, maar de twee hoofdstraten. Ja, dat dan wel. Ja. Beginnen we gewoon weer met een jonge borrel dan, hè? Heren, wil je nog wat kwijt? Nou, ik ben blij met de samenwerking nogmaals. Ja. Dank daarvoor. En laten we lekker vooruit kijken. En laten we leuke programma's met elkaar maken. Mooie dingen in het verschiet. En dat gaat zeker goed komen. Ik heb absoluut alle vertrouwen in. Dank je wel. Kijk eens, wat een samensmelting. Mensen,
Straks gaan we weer andere dingen zien. Ik weet nog niet wat. Kom langs. Als je wat te vertellen hebt, kom aan de tafel zitten en tot straks.